Muziek maken is gezond en is daarom niet alleen, zegt directeur Marisa Pieplenbos van de Nationale Volksmuziekschool aan onze redactie. Gisteren werd het schooljaar van de muziekschool afgesloten met een leerlingenvoorstelling onder het thema Suriname toen en nu. Pieplenbos zegt dat door het dagelijks bezig zijn met muziek het kan bijdragen aan het verruimen van de kennis hiervan. Als je lessen volgt, moet je eerst een basis hebben. En die basis bestaat uit, je moet leren lezen, noten leren lezen. En je moet leren luisteren, solfège. Maar we hebben dan voor basis heb je natuurlijk wat past bij het niveau, die muziek leren we. En op een gegeven moment, als je de basis goed beheert en je weet je instrument goed te bespelen, dan ga je zelf kiezen welke richting je op wil. Wil je meer naar jazz, wil je meer naar classico? Nou, daar kunnen we je over adviseren, maar je moet eerst een basis hebben. Dan pas kun je gaan zeggen, ik ga kiezen welke stream ik op wil, toch? Tijdens de leerlingenvoorstelling waren er ook presentaties van de Effendi Kit Waru Muziek, Volksmuziekschool, Koi Haika Muziekschool van Jou Jou in Sipaliwini en van Biko en Friends. Het publiek werd vergast op opvoeringen van voornamelijk Surinaamse liederen. De avond werd afgesloten met een gezamenlijk optreden van de muziekscholen.